Welkom dames en heren. Het is de maand van november. November. Um, it is positive for you, Maagd mensen. Maar daar zijn problematische situaties met je kinderen. Als je kinderen is rammen of boodschatten, crave of scorpion. Now, de issues en problemen komen op omdat die have a crave en een scorpion gepakt. Die recognize dat communicatie tussen een crave en een scorpion was niet gebaseerd op waarheid. De eerste week iets onverwacht gebeurd voor jullie vrouwen. Dat had problemen met je kinderen, problemen met some sort of a issue that was daar. Een oplossing, een miraculous oplossing komt voor jullie. Dus dit is zeer positief. De eerste week is geel. Geel is positief. De tweede week is een problematische situatie van weekends. Jullie mag mannen of zakelijke mensen door je wil meer, je wil meer, je wil meer, je komt in een probleem. Omdat je wordt gepakt van wegens dat je wil meer en meer en meer. En doordat je wil meer en meer, je krijgt problemen daarvan. Blauw is zeer positief. Dat is voor de tweede week. Nou, de eerste week en de tweede week is zeer positief. Relatie, alles met relatie. Als we bekijken, de derde week is oranje. En de derde week heeft mee te maken met moeilijkheid voor oude vrouw. Waar oude vrouw komt in some soort van moeilijkheid vanwege geld. Of wegens dat je wil meer geld, je wil meer, je wil zorgen. Dat je bent financieel stabiel. Daar komt heel veel oude vrouw in financiële problemen. Oké. De laatste week, en nog een week voor blauw. De laatste week heeft mee te maken met expansion. De laatste week mensen komen achter een situatie en een oplossing is daar gekomen voor whatever the problematic issue is voor oude mensen. Een resolutie is daar. Nou, sommige van jullie maakmensen have created some sort of a chaos. Voor een standby person op de workfloor. Dit wordt opgelost omdat mensen krijgen inzicht en recognize wat jullie maken het gedaan. Okay, so some sort of a problematic situatie surrounding a standby person, a win is there for the person. A Leo will some sort of a new start. Een eind van weken door dat some sort of a transition. Kom op in de eerste week waar een vriend, een kennis wil some sort of a new start. Jullie maken mensen besloten niet te doen. Problematic situatie voor een young family of boodschap person. Verdriet voor deze person. Omdat mensen krijgen inzicht en recognize wie deze family of boodschap person is. En wat deze person heeft gedaan. Heel veel verdriet. Verdriet over iemand dat is dood of iemand dat gaat dood. Verdriet komt op, ook in de eerste week. Tweede week in je financiële situatie. De zorgen over geld is nou over. Een resolution is nou binnen. Dan in je huis maakt mensen. There is some sort of a problematic situatie. Een tweeling in een corporation institution is nou achtergekomen wat precies is gebeurd. Okay? Heel veel van jullie maakmensen wil some sort of a new start with a standbogen. Jullie maakmensen was verliefd op deze person en create chaos with deze person. Nou wil je een new start with deze person. Dus het komt op in de relatie van liefde. Sommige van jullie misschien was getrouwd met deze person. En je bent van deze person weg en nou wil je een nieuw start. Problematic situatie met je zaak of ondernemers of some sort of a problem. Ondernemers proberen ze zaak om te beschermen van een oneerlijk groep van mensen dat creëert some sort of a chaos. En ondernemers proberen ze zaak te beschermen.
Mensen nou kom achter wat de weeskal heeft gedaan. Een weeskal is in heel veel problemen. Een weeskal en zijn vrienden zijn in heel veel problemen. Mensen krijgen inzicht en recognize dat een weeskal creëert some sort of a fraud contractual overeenkomsten. And deze weeskal work in some sort of a institution. Mensen nou recognize wat deze weeskal en de vrienden hebben gedaan. Problemen voor deze mensen. A problematic situatie voor a scorpion and a crave. Mensen recognize that a scorpion and a crave gedragen some sort of a contractual overeenkomst that is niet voor ze. Now, it is a situation where an override institution is now opgekomen and recognized that some sort of a contractual overeenkomst, a scorpion and a crave have, is niet voor ze. So it says, ze leef onder iemand anders. Data en informatie. Verdriet is here for a ram and a crave person. As a ram, oude vrouw, and a crave person, misschien je moeder, misschien je tante. Some sort of instability come up for deze person, omdat mensen krijgen inzicht over wie deze person is en wat deze person heeft gedaan. Problematic situatie voor a Leo. A Leo is now in some sort of a legal issue. Mensen recognize that a Leo, young man of vrouw, manipulate a situatie and create some sort of a chaos for a scorpion. A scorpion is niet te bevinden en mensen nou recognize wat a Leo heeft gedaan tegen a scorpion. Dus ik ken kinderen en vrienden en de twee zijn vrienden. Maar die iets tegen de scorpion gedaan. People krijgen inzicht. Er is een fel. Rechtszaak. Een rechtszaak is daarop. Omdat ze is op zoek naar een scorpion. Een rechtszaak wordt gewonnen. En een vis win een rechtszaak in een corporation institution. Omdat een corporation institution recognize dat een vis person was opgelicht heel veel geld. En die recognized dat een Leo was achter de oplichten operatie. Dus is some sort of want this is a corporation, a buitenlandse corporation, is nou achtergekomen dat ik crave en een Leo manipuleer een situatie en creëer some sort of a chaos, omdat het heeft mee te maken met some sort of a contractual overheid. It can documentatie van overheid, dat soort van situatie. Ik kan ambtenaar dat wordt gepakt voor creating fraud documentatie voor een crave. En deze mensen zijn gepakt, oké? Dus het is een maand waar het is een positive maand. Maar heel veel van jullie maakmensen hebben issues met je kinderen. Of issues met a young person that creëert some sort of a chaos. En daar kom je in problemen. So hier zie je dus overheid instantie. En een tweeling gaat nou recognize dat een weeskal creëert some sort of a fraud contractual overeenkomst. En mensen nou krijgen inzicht en recognize een zeer oneerlijk spelletje dat was creëerd. Dus als we bekijken, het is een situatie waar op de workfloor de confrontatie dat was there is now over. Omdat mensen krijgen inzicht van een jonge person dat creëert heel veel chaos. Ik ken ook thuis bij jullie dat een young person misschien is een family friend of de vriend van je kinderen creëert some sort of a chaos. Het komt best wel uit. Some sort of a new offer dat jullie maakmensen had gehoopt voor. Mensen recognize dat de contractual overeenkomst is a fraud. Dat betekent dat de contractual overeenkomst was niet gecreëerd bij de juiste institution of institution, corporation, institution of het is geen rechtvaardig document en mensen nou recognize this. Moeilijkheid voor een Ramley of boodschap en een crave. Moeilijkheid voor deze person en zijn partner. Moeilijkheid voor deze person en zijn relatie. A corporation now recognize what a young Leo en a young boodschap, a young
persoon en zijn partner heeft gedaan. Oké, en het kan broer en zus dat manipuleren een corporation institution en die worden gepakt. Omdat deze overheid instantie werkt samen met Nederland om een situatie op te lossen en recognize dat een crave leeft onder iemand onder data-informatie in Nederland. Dus weet je, dames en heren, het is een maand dat is over liefde. En de maand heeft iets mee te maken dat in plaats van kiezen assets, geld, denk over de liefde. Oké, omdat jullie krijgen de nummer 6. Dus contractual overeenkomsten. Relatie is goed. En ik zie dat heel veel van jullie maakmensen dat was in een relatie met een steenbok. Je wilt terug naar de steenbok omdat je recognize dat de steenbok was de juiste persoon of is je soulmate of is je tweelingvlam. Dus ik zie dat je wil overkomen een situatie en ga terug naar je vrouw of je partner. Vanwege dat je recognize dat een crave had de waarheid niet gesproken en jullie tweeling is nou je hoop is now geholpen and now recognize you that that was some sort of a false spelling. Okay, ik hoop dat this helpt. Het is kort en krachtig. Het is een maand waar je ontdekt liefde. Liefde is zeer prachtig in deze maand voor jullie. Een nieuw contractual overeenkomst, maar sommige van jullie wordt gepakt met some sort of a fraud documentatie. Dat je hebt gekocht of je krijgt van iemand van some sort of a authoritarian en this komt uit voor jullie maatmensen. Dus maatmensen dat is goed bezig, gewoon door de leven gaan, het is goed. Iemand wordt dood, misschien een vriend of een kennis dat je krijgt om te horen dat deze persoon dood of is dood geweest of maar verdriet over de dood van iemand komt op in deze maand. Namaste, tot volgende keer.